En dan nou als allerlaatste wat vleermuisadem. Ziezo, Azrael, mijn toverspiegel is klaar. Als ik die spiegel in het bos neerzet, kan niets de smurf weerhouden om naar zichzelf te kijken. En als ze dat doen... Dat zijn ze in mijn macht, eindelijk! Het werkt! Straks heb ik alle smurfen te pakken. Azrael, jij uitschuikende de mens. Niet erin kijken. Dat doen de smurfen, hoop ik. En dan gaan we nu naar het bos. En onthoud goed, het gaat niet om het winnen, het gaat om het spel. Smurf hem, Pippensmurf. Mijn spiegel. Je hebt hem niet gesmurfd en hoe heeft het team van Klungel gewonnen? Nou en, ik speel toch niet meer mee met jullie, hoor. Ga dan maar in het bos, smurf, hè? Perfect, perfect. Dit dal is zo walgelijk lieflijk dat die stomme smurf hier ook wel zullen komen. Nou, Azrael, we stappen in mijn toverspiegel en wachten. Kom hier! Mijn spiegel breken, wat een smurfenstreek, wacht maar. Wat? Een spiegel? Dat is nou precies iets voor een gediscrimineerde smurf te smurf. Ah, ik geloof dat ik een smurfbeet heb. Maar dat ziet er smurfig uit. Maar waar ben ik hier nou? Je zit in mijn toverspiegel, jij verdraaide walgelijke snertsmurf. Oh. Oh, ik zit in de smurf. Oh, laat me los, jij stomme tovenaar. Wel, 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 mijn eerste smurf. Nee, wacht nou, Azrael. We moeten er eerst nog meer vangen van die walgelijke smurfen. Ze zijn erg trouw en als ze dit exemplaar komen zoeken, dan maken we een maaltijd van stampotsmurf. Toverstijfsel, toverstijfsel. Oh ja, hier staat het. Even kijken. Het toverstijfsel moet in alle rust en stilte voorbereid worden. Oh, nou ja, het is hier toch altijd rustig. Grote smurf! Wat is er aan de hand, smurf in? Hoe vaak moet ik je niet zeggen, geen smurfen hier binnen, als ik aan het smurfen ben? Grote smurf, hippe smurf, hij is gisteren het bos ingegaan en niet teruggekomen, ook vannacht niet. Dat is vreemd. Dan moeten we een zoekactie op touw zetten. Verrassing! Hier is een oproep van Grote Smurf. Ik haat oproepen. Luister, luister. Alle smurfen naar het huis van Grote Smurf voor een noodgeval. Luister goed, smurfen. Hippe Smurf is verdwenen en misschien zit hij in moeilijkheden. Oh, wat erg, oh. Nou wil ik dat Bril Smurf, Smurfin en Krummel op Ooievaar uitvliegen voor een hemelspeurtocht. De andere smurfen gaan met mij mee. We smurfen iedere centimeter van het bos uit als het nodig is. Allen voor smurf en smurf voor allen. Allen voor smurf en smurf voor allen. Smurf 6 en smurf spoed. Nou, drie lepels stinkendiersnor.
en dat roeren in twee bekers vliegenvleugels. Oh. Hou je mond, jij! En blijf roeren! Want er mogen vooral geen kleintjes in komen, weet je. Want dat wordt namelijk het allerlekkerste met het hoofdgerecht. Vers gestampte smurf. Pas op, jij! Jij kleine halfagaar, hè? We kunnen maar beter naar het dorp terugsmurfen. Het wordt dan bijna donker en grote smurf zegt altijd... We moeten hippe smurf vinden en eerder gaan we niet terug. Ja, ze heeft gelijk, ja. Maar grote smurf zegt altijd dat we... Kijk, daar beneden is iets. Ik zie het, ik zie het. Hé, dat is een spiegel. Waar komt die nou vandaan? Hé, ik weet niet. Maar Hippie was hier. Kijk maar. Wacht, Klungel. Haastig als goed is zelden goed. Hé, wat doe je nou? Oh, Klungel. Ik weet dat die spiegel hem te pakken heeft. Dan moeten we hem gaan redden, Brilsmurf. Geen smurfen van. Laat iemand anders maar de dappere held uithangen. Ik ga heen! Klungelsmurf, waar zit je toch? Dat zeg ik niet, anders pakt het me. Kom op, Klungelsmurf, we moeten hem vinden. Oh, kijk uit. Er komt zo'n eng boom ons te helpen. We kunnen beter naar huis gaan. Het ruikt al verrukkelijk. Oh, hippe smurf, daar is hij. Ik zie hem. Ik ruik meer smurfen. Azrael, hou je gereed om... Azrael. Jij wilt er dus vandoor, hè? Auw, Azrael! Azrael! Voor je smurf! Oh, jij rat! Stomme kat, ga daar weg! Azrael, je verdraaide stomme kat! Azrael, achter ze aan, ze ontsnappen! Achter ze aan, ze ontsnappen! Daar is de uitgang! Daar ga ik naartoe, wat wil ik daar graag naartoe, allemaal! Nee, Klungel, daar kan je er echt niet uit! Zo. Ik geloof dat we vanavond toch nog een stamte smurf eten. Azrael! Laat maar, Azrael. Ik zal eens en voor altijd een eind maken aan die nare smurven. Alsjeblieft, smurf. We hebben ze gevonden. Kijk maar. Grote smurf, ren voor uw smurfie. Het is Gargamel. Smurfen, waar zijn jullie? Ellendige wezens! Smurfen, smurfen, waar zijn jullie nou? Ze zijn er vandoor. En mijn toverspiegel is een ruïne. Ik verdraag dit niet langer. Ik haat smurfen, ik haat smurfen, ik haat smurfen, ik haat smurfen. Ik haat smurfen, ik haat smurfen. Dank u, dank u, dank u. Hippe Smurf, hier is een cadeau om te tonen hoe smurf we zijn dat je weer thuis bent. Voor mij? Ja. Oh, wat ontroerend. Werkelijk. Nieuwe spiegel. Oh, dank je, Losmurf, dank je. Oh, nee, Jakkes, dat ben ik niet. Dat kan toch niet? Oh, nee.
Hey, wat is dat? Wat is dat? Is het eten? Het is een verrassing! Ja! Oh, oh, oh! Ik had het kunnen weten dat hij me zou smurfen. Hé, hey, boter en smurf! Hier, een verrassing! Ik garandeer je een knallen van een verrassing! Cadeautje voor je luilaak. Wat? Het is een verrassing. Ja. Oh. Wat grappig, Losmurf. Nou, in of, hé. Cadeautje voor je smurfing. Oh, dank je, Losmurf. Verrassing, verrassing. Ja. Losmurf, dat zet ik je nog wel eens een keer betaald. Die Losmurf is echt een plaag. Hij heeft een goed pak smurf nodig. Altijd maar met die stomme grappen. Nu zijn mijn kleren besmurfd en mijn bloemen. Wat was dat? Wat? Ja. Waarom is grote smurf er nou niet? Oh, ik ben zo bang. Oh, wie is dat? Als jullie die smurfblik op jullie gezicht niet zagen. Losmurf! Oh, wat smurf van je, Losmurf! Oh, wat grappig! Oh, wat grappig! Hoe kan een smurf nou smurfen met jou in de buurt? Wat waren jullie bang? Ik heb me doodgesmurfd! Wacht jij maar eens af, Losmurf! Jonge luilak, dit smurfhout wordt werkelijk heel zwaar. Ik kan amper eten. Eet een smurf, luilak, en doe er het in. Juist. We weten allemaal dat grote smurf het zo fijn vindt om gestoord te worden. Luilak smurf, je weet dat geen enkele smurf mij mag storen als ik aan het werk ben. Kijk nou eens wat je aangericht hebt. Ja. Oh, dit wordt de smurfigste grap van allemaal, ja. Wacht even. Even wachten, luilak. Ik ruik hier iets verrukkelijks. Dit wordt nog smurfiger dan ik dacht. Hey, Smurf, ik wist niet dat je zo goed kon vliegen. Oh, kijk, een vallende smurf. Dus jij bent het weer, Losmurf. Dit keer ben je echt te ver gegaan. Nou, ik moet me toch een beetje opsmurfen van mijn lolconditie. Ja. Die Losmurf die pak ik nog eens. Hij heeft luidelijk smurf er ook al in gesmurfd. Ik vind dat we Losmurf met gelijke smurf terug moeten betalen. Ja, met gelijke munt. Maar wat vinden jullie nou eigenlijk van mijn schitterende muziek? Goh, eerst luilak, toen smulsmurf en toen een smurfin. Nou, dat is met lol, dacht je wel, hé. Hij komt eraan, dus luister goed. We moeten allemaal giechelen. Hé, je moet giechelen, luilak, niet snurken.
Waarom lachen jullie zo? Hé, hey, wat is er zo grappig daar beneden? Ik moet uitvinden wat ze daar doen. Hop! Ja. Hé, hey, de band ligt daar. Hé, hey, wat? Wat gebeurt er? Waar? Wie zijn jullie? Verrassing! Dit kunnen we niet al te pakken. Nou, ik vind het helemaal niet grappig. Nou, maar wij wel. Pas op, daar heb je Azrael. Kom nou los, Smurf. Nou moet je ons niet in de smurfing nemen. Azrael is hier niet, hoor. Hij is hier wel! Oh, het is Azrael! Ik wil eruit! Zie je wel, dit keer maak ik geen grapje. Oh, ze zijn in gevaar. Ik moet ze helpen. Ik geloof dat hij ons inhaalt. Ik hoop dat hier ergens een uitgang is. Hier wel uit! Eruit! Schiet op! Schiet op! Ze zijn natuurlijk die tunnel binnengerend. Ik moet die kat er vandaan zien te halen. Hé, hey, Azrael! Hè? Smurf me dan, als je kan, stomme ouwe kat! Dit ziet er erg bekend uit hier. Ja, maar moet je al die flessen zien? Hé, hey, dit is het huis van Gargamel. Ja, je hebt gelijk. Dan moeten we wegwezen hier. Ze moeten hier toch ergens zitten. Smurfsmurf, Smurfin, Luilaak. Wat raak ik nou weer in mijn huis? Zijn het soms die behekste smurfen? 1, 2, 3, 3! Azrael! Nee, Azrael, doe nou niet iets waar je later spijt van krijgt. Aha, wat een onverwacht aapje. Mijn behekste walgelijke smurfen. Kijk aan mijn gemeene oude tovenaar, laat ons gaan. Oh, natuurlijk mag je gaan, Smurfin, Madame Babadeen, in mijn soeppan. Azrael, o Smurf, sta me bij. Het wordt steeds minder grappig. Oh, wat vriendelijk om precies op lunchtijd te komen, mijn kleine sappige Smurf. Ah, weer een lekkere smurf voor de pot. Wel, het is echt een geluksdag vandaag. Wacht, Gargamel. Wacht, waarop? Hier, ik heb een speciaal cadeautje voor je. Een cadeau? Voor mij? Wat ontsmakelijk aardig. Alles in orde? Ja. Nou, klaar om hieruit te klimmen, hè? Maar Gargamel staat daar. Dit is niet het moment voor grapjes. Maar dit is een grapje voor Gargamel. Hou je gereed. Eens kijken wat die snotap van een smurf mij geschonken heeft, Azrael. Oh, wat haat ik die smurfen toch, Azrael.
Nou ja, we hebben in ieder geval onze hoofdschotel nog als ruil. Soep à la Smurf. Oh nee, ze zijn ontsnapt, die walgelijk. Hé, wat is dat weer een andere? Goed getimed, hè? Ze zijn weg, mijn nep, mijn knuppel, mijn koninkrijk voor een smurf! Ja, dat was op een tippeltje. Oh, wat haat ik ze! Ik krijg ze nog wel weer op zalige smurfen, al is het het laatste dat ik ooit doe! Dat zullen we dan nog wel zien! Nou, je ziet, Brilsmurf, dit keer kwamen Lolsmurfs grappen goed van pas. Ja, hij liet hem letterlijk in de lucht vliegen. Maar rechtvaardigen deze middelen het doel? Zijn deze grappen in de praktijk van enig nut voor een smurf? Misschien, en ik zeg alleen maar misschien. Er is een juiste tijd en plaats voor dit soort grappen. Hé, hey, Brilsmurf! Ja! Dit is niet grappig. Mopper, Smurf, waar ben je? Mopper! Ik hoop dat we hem snel vinden, dan kan ik gaan. Oh, slapen. Ik smurf er niks van. Hij was net nog bij ons. Wat is er gebeurd? Misschien heeft Karkamel hem gepakt. Karkamel? Ik zie die karkamel nergens. Ik ruik hem niet eens. Ja, en ik kan Moppersmurf ook nergens zien, dus laten we maar gauw teruggaan. We moeten eerst zeker weten dat hij niet hier is. Hé, wat is dat nou voor een vieze lucht? Het ruikt naar... Karkamel! Nee, maar een paar verrukkelijke smurfenhapjes voor een overheerlijke smurfentaart. Waar is Moppersmurf Karkamel? Wie? Wat, is hij niet hier? Nee, hij is niet hier. Want als hij hier was, dan zat hij in mijn soep aan. Kom eens hier. Ik moet je geheimpje vertellen. Geheimpje? Oh! Dat was een zeer ernstige vergissing. Een wel zeer ernstige vergissing. Zeer ernstig. Niet smurfen. We hebben al genoeg moeilijkheden. Ja, wij zitten maar hier, maar Smurf ligt al lang in het dorp te slapen. En dat is precies de plek waar ik ook had willen zijn. Azrael, huiskuiken, dat gaat nog. Exploderen. Wat gebeurde er? Laat maar weg, Smurfen. Oh, jij verdorven heksenkat dat je bent. Ik ga je nog... Goed, ze zijn weg. Heel goed dat je die beker omgooide, Azrael. Oh ja? Jazeker. Alles ging volgens plan. De explosie, hun ontsnapping. En met fase 2 zijn de dagen van die walgelijke smurfen geteld. Waar doet het pijn, Moppersmurf? Overal, en ik haat overal. En ik haat hem. Mopper, het is mijn smurfologische diagnose dat je ziek zult blijven als je niet wat vrolijker doet, hoor. Ik haat vrolijk doen. Grote smurf, Karkamel had ons te pakken. En op het laatste moment zijn we ontsmurfd. Ik heb jullie toch gezegd nooit naar Karkamel te gaan. Maar we dachten dat die moppersmurf gepakt had. Ik haat gepakt worden. Grote smurf, Karkamel is iets van plan. Natuurlijk is Karkamel iets van plan. Hij is altijd wel iets van plan. Maar ik heb het smurfgevoel dat hij dit keer iets ergs van plan is. Oh ja, nou nog goed dan. We moeten erop voorbereid zijn op dat erge. Mijn schone smurfin! Dat was heel mooi, Smurf. Ja, gaf het je geen warmtegloed, Smurfin? Over warmtegloed gesproken, kijk daar. Nou, een boek. Meer dan dat, muziek, Smurf. Een toverboek. Meteen terug smurfen naar grote smurf. Ik begrijp niet wat er aan de hand is met die bloemen. Er is zeker iets fout aan mijn formule. Grote smurf, grote smurf! We hebben die toverboek in het bos gevonden.
Toverboek? Dit toverboek is het eigendom van tovenaar Smurf. De Smurfste tovenaar in heel het Smurfenrijk. Tovenaar Smurf? Maar u zei altijd dat er geen andere Smurfen bestonden behalve wij. Nou, ik dacht dat er geen andere waren, want ik heb nog nooit van tovenaar Smurf gehoord. Nou, hij kan in ieder geval niet zo goed zijn als u, grote Smurf. Eens kijken of dat toverboek wel zo goed is als u zegt. Sloot toe, fatal. Oh. Betekent dat dat hij beter is dan uw grote Smurf? Nou, ik... Maar als er hier nog ergens in de buurt een andere Smurf bestaat, dan moeten we hem toch naar het dorp halen. Niet waar, grote Smurf? Nou, ja, ik geloof dat je gelijk hebt. Nou, volgens dit boek woont hij boven op de top van de Mistberg. En het is een hele lange reis. Ik haat lange reizen. Je weet toch dat ik gezegd heb dat je wat vrolijker moest doen? Ik bedoel, ik hou niet zo van lange reizen. Ik bedoel, ik hou van lange reizen, maar ik voel me toch niet goed. Kom, we gaan ons klaarmaken. Is het nog veel verder, grote Smurf? Nee, nu niet ver meer. Oh, ik ben zo moe. Is het nog heel ver, grote Smurf? Nee, niet ver meer. Hoeveel verder is het, de grote Smurf? Niet ver meer. Is het nog erg ver, grote Smurf? Ja, erg ver. Voorzichtig, de ene Smurf achter de andere. Smurf op je hoede. Ik Smurf gevaar. Ik haat gevaar. Misschien is er niemand thuis. Kom niet verder! Wacht hier. Dit is iets dat ik alleen moet opknappen. Ik ben tovenaar Smurf. De machtigste Smurf van alle Smurfen. Wie ben jij? Ik ben Grote Smurf. Grote Smurf. Mijn Smurfgenoot. Het is al lang geleden dat ik een andere Smurf zag. Welkom. Wat brengt u hier, Grote Smurf? De reden, tovenaar Smurf, is dat ik nog nooit van u gehoord heb. Ach ja, dat is een heel lang verhaal. Ik zie dat u mijn toverboek hebt. Oh. Maar wat is dat? Nog meer Smurfen? Alsjeblieft, mijn kinderkens. Ik kan jullie niet zien. Kom toch dichterbij. Ik haat dichterbij komen. Ja. Nog dichterbij. Juist. Ja, daar. Nee, niet doen. Nee, stop. Kom, kabel. Juist. Grote Smurf. Ja. Ik haat Gargamel. Hou maar in de gaten, Azrael. Nou. En nou, walgelijke kleine Smurfen, brengen jullie me snel naar jullie dorp. Oh ja, dat dacht je maar. We zullen je nooit naar ons dorp brengen, gemene oude Gargamel. Oh nee, we laten je helemaal niks zien, arme Smurf. Precies, we houden onze poot Smurf. Misschien was ik een beetje voorbarig. Luister, arme Smurfen, breng Gargamel vooral niet naar ons dorp. Dan zal ik jullie laten zien wat er gebeurt als jullie het niet doen. Kasama! Zie je, walgelijke kleine Smurfen. Ik hoef mijn toverspreuk maar te zeggen of grote Smurf wordt gesmurfd. Oh, wat moeten we doen? Grote Smurf mag niets overkomen. Oké, gemene oude Gargamel, laat grote Smurf met rust. We brengen je naar ons dorp. Nee, laat hem maar met me doen wat hij ook wil. Kassa! Nee, grote Smurf, we doen wel wat hij zegt. Zie je wel, jullie zullen doen wat ik wil, ja. Hoe ver is het nog? Ik ver meer. Is het nog veel verder? Ja, nog heel ver. Dus door, Smurf. Wie bent u? Ik ben de echte tovenaar Smurf. De machtigste Smurf in gans het Smurfenrijk.
Maar dat kan niet. Ik heb hem gemaakt. Ik beslecht. En het bewijs. Met deze toverstof zal ik de aarde doen beven. Hassala! Maar dat is een goedkoop trucje die iedere tovenaar uit zijn mouw kan schudden. Ah, ongelovige. Dan zal ik de aarde onder je voeten veranderen in drijfzand. Hassala! Stop! Ik waarschuw je. Je maakt me een stapel gek. Gek! Niet te geloven. Zijn toverkracht is nog sterker dan die van Grote Smurf. En geloof je me nu? Nee! Je bent een bedrieger. Namaak! Wacht maar tot ik je te pakken krijg. Jij... Hoeten! Wat is uw wens, meester? Verdrijf de slechte tovenaar uit het bos. Nee! Als uit de buurt! Ik wil je niet! Oh, dank u, tovenaar Smurf. U hebt ons dorp gered. Uw toverkunst is nog knapper dan die van Grote Smurf. Waar is Grote Smurf? We moeten terug naar die bergen. Maak je geen zorgen. Ik voel me prima. Oh, ik wist de hele tijd al dat u het was, Grote Smurf. Ik was de andere aan het testen om te kijken of... Hoe heeft u al die tovenaren gesmurf, Grote Smurf? Oh, ik deed het niet alleen. Droomsmurf, knetselsmurf, nulsmurf, lolsmurf, dichtsmurf, muzieksmurf. Oh, maar hoe hebt u de aarde kunnen laten beven? Heel eenvoudig, klul. Zijn jullie klaar, Smurven? Springen maar! Niemand is beter dan u, Grote Smurf. U bent de beste, dat zeg ik altijd. Wanneer leer ik het nou eens af? Grote Smurf, ik voel me niet zo goed. Ja, je hebt geen mooie blauwe wangen. Waar doet het pijn? Overal. Ik geloof dat ik weet wat het probleem is. Ik had ongelijk. Je deed te veel je best om blij te zijn en daardoor maakte je jezelf steeds zieker. U bedoelt dat ik weer mezelf kan zijn? Ik haat het om te zeggen, Bopper. Maar ja. Dank u, Grote Smurf. Ik haat het om blij te zijn. En rampen op die schepsel zo blauw. Dit keer zijn die tot op het blauwe bot bedorven smurfen van mij. Precies een jaar geleden kwam de smurfin in ons midden. En bij smurfelijk besluit smurf ik daarom deze dag tot... Smurfinnendag! Ik heb nog een cadeautje voor je gesmurfd, Smurfin. Ah, het ruikt verrukkelijk. Dank je, Grote Smurf. En hier een speciaal smurf bij je dessert, Smurfin. Oh, dank je, Smurfsmurf. Hier is een verrassing, Smurfin. Oh, lol, Smurf. Wat lief. Oh, ik ga ook een cadeau voor de smurfen. Als Smurfin deze smurfenkleurenbril opzet, denkt ze dat ik de knapste smurf ter smurf ben. Hé! Hey! Alles ziet er nog...
la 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 la. Hey, Dromert, wil je smurfbal spelen? Nee, dank je. Nou zeg, Droomsmurf wil nooit meer met ons smurfen. Hey, Dromer, wil je mijn nieuwe smurf bij je plukmachine proberen? Nee, bedankt, Knutsel. Ik snak naar opwindende wilde avonturen, verre reizen, want er gebeurt hier ook helemaal niets. Misschien kan ik hier beter met grote smurf over praten. Wat wil je gaan doen, Droomsmurf? Ik wil een reis om de wereld gaan maken, grote smurf. Maar dat is te gek. Denk aan alle gevaren die je tegensmurft onderweg. Weet ik, grote smurf, maar ik moet nieuwe horizons smurfen. Deze droom is te groot. Groter dan mezelf. Ik vertrek morgen al. Misschien kunnen de andere smurfen hem overhalen te blijven. Ik ga met je praten. Kijk of dit lukt. Dit is voor jou, droomsmurf. En morgen smurf ik een ander voor je. En overmorgen nog één. Heel vriendelijk, Smulsmurf, maar ik heb geen honger. Hier heb ik een speciale verrassing voor je. Ja, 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 ja. Hier, Brilsmurf, een cadeautje voor je. Ja, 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 ja. Voor mij? Wat zit erin? Was dat niet grappig, Droomsmurf? Ik neem aan dat je nu blijft, hè? Ja. Nee. Tot ziens, Droomsmurf. Kom gauw weer terug. Wees voorzichtig, Droomsmurf. Denk aan wat grote Smurf zei over alle gevaar onderweg. Droomsmurf, neem deze toverfluit. Mocht je ooit een keer de gevaar verkeren, dan moet je erop smurfen en dan kom je vanzelf meteen naar het dorp terug. Bedankt, grote Smurf. Veel plezier, mijn kleine smurf. Oh, boe. Tot ziens, Droomsmurf. Ik haat tot ziens. Tot ziens. Tot ziens, smurfen. Tot ziens. Ik smurf over de bergen en ook over de zee. Een reis naar verre landen, geen smurf gaat met me mee. La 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 la. Reizen maakt me slaperig. Hé, wat is dat? Oh, is dat iemand? Helemaal geen reden om bang te zijn. Gewoon weer gaan slapen. Ik kan geloof ik beter even smurfen op de fluit van grote smurf. Nee, geen sprake van. Ik moet de wereld ontdekken. Ik moet echt schuilen voor die regen. Nou, dit is hier tenminste te droog. De wereld rond smurfen is niet zo lollig als ik dacht. Ik ben dol op deze afschuwelijke modderdagen. En jij, Azrael? Nee, hallo. Kijk, Azrael. Wat hebben we daar? Al mijn eten is op en ik heb honger. Kom op, maagje. We vinden wel wat te eten. Hé, u hoeft niet zo kwaad te worden om zo'n klein eitje. Ik bedoel, misschien wilt u het met mij delen of niet? Oh! Nou, maagje, dat gaat ons diner. Van al die avonturen krijg je alleen maar een stijve nek. Jongen, dit smurft beter dan lopen. Smurfen, over de smurfen. Ik eet liever een smakelijke smurf dan wachten tot die stomme vissen willen bijten. Wat jij, Azrael? Ja. Ah,
is niet waar, een smurf. Wat een geluk heb ik vandaag. Ja. Ah, nou dit vind ik het einde. Gargamel. In de val, nare smurf. Hij is wel een beetje klein, maar ik gooi hem toch niet terug in het water. Laat me gaan, jij walgelijke tovenaar. Help, Smurf, help! Als je mij wat doet, Gargamel, dan smurft grote Smurfje je oren af. Heb je dat gehoord, Azrael? Die reis om de wereld smurft toch niet uit zoals ik gedacht had. Overigens, walgelijke smurf, is dit belachelijke toetertje soms van jou? Ja, nee, ik bedoel, niet op dat fluitje blazen. Zo, niet op de fluit blazen. Oh, nu kan ik er helemaal naar fluiten. Het smurfendorp! Ik weet niet hoe ik hier terecht kwam, maar wat geeft het? Wat betekent al die herrie? Het is Gargamel, het is Gargamel! Ja, hij is het inderdaad. Hoe kan dat? Ik moet snel iets besmurfen. Dit keer heb ik jullie allemaal te pakken. Maar de liefjes, de smurfje douw, ik hoop dat het werkt. Of dit is het einde van de smurfen. Ja. Nou, waar is Gargamel? Ah, daar is hij. Gargamel. Ah, grote smurf. Bonnie, hij heeft grote smurf te smurfen. Ik haat Gargamel. Wat zal jij goed staan bovenop mijn smurfpudding? Wat gebeurt er nou ineens met mij? Dank je, potige. Dit is mijn huis! Jij geschifte gemene Gargamel! Oh, dit maakt me zo kwaad dat ik wel kan gillen! Oh, mijn lieve smurfinnetje. Het spijt me werkelijk ontzettend. Vergeef me alsjeblieft. Mijn lieve kleine smurfjes. Ik hou zo van jullie allen. Ik beloof dat ik jullie nooit meer kwaad zal doen. Nooit, nooit, nooit. Grote smurf, wat is er toch met Gargamel? Ik heb hem een drankje gesmurfd dat de mensen goed en lief maakt. Maar ik begrijp niet dat hij ons dorp gevonden heeft. Grote smurf. Grote smurf, ik vond dit bij mijn huisje, Droomsmurfs fluitje. Ah, dat verklaart hoe Gargamel hier gekomen is. Gargamel, waar is de smurf van wie je dit fluitje hebt afgepakt? Bij mij. Oh, wat erg. Hij is alleen met Azrael. Azrael? Dit is een ramp. Hij eet hem levend op. Laten we opschieten, dan zijn we hopelijk op tijd. Wacht op mij, misschien kan ik helpen. Oh, kon ik me maar losmurven uit deze touwen. Azrael! Hij wil me levend opsmurven. Vlugger, vlugger, vlugger. Ik haat vlugger. Ah, pak me dan, jij lelijke oude kat. Nee. Vlugger, vlugger. Ik haat peddelen. Nee, ik maak een grapje, Azrael. Je bent niet lelijk, eerlijk, smurfenboer. Je gelooft me toch niet als ik zeg dat ik geen lekker hapje ben, nietwaar? Azrael, stop! Schaam je je niet, Azrael, om deze arme kleine lieve smurf zo op te jagen? Hè? Nou, weg weer weg. Ik hou toch alleen maar van mijn kleine lieve smurfjes. Wees ongedeerd! Wat is er met me gebeurd? Mijn drankje is uitgewerkt. We kunnen hier beter wegsmurfen. Te laat, ellendige smurf, hè? Dit was jullie laatste trucje. Dit keer zul je me niet meer ontsnappen. Nog één en nog eentje.
heb ze! Ik heb ze allemaal! Nou, Azrael, bouwen we een feestje. Een smurfenfeestje. Hey Smurf, hoe moeten we ons dit keer nou weer uitsmurfen? Oh, u bedenkt vast wel iets groter, Smurf. Ik haat kasten. Oh, grote Smurf, deze ellende is allemaal mijn schuld. Nou, droom Smurf, trek het je niet aan. Hadden we dat toverfluitje nou maar. Dat kan ons redden. Ik heb het fluitje. Prima. Pak elkaar bij de hand. Ah, het water kookt al. Miauw, miauw. En voor die verrukkelijke hoofdmaaltijd. Wat? Ze zijn weg. Ik kan er niet meer tegen. Ik kan er niet meer tegen. Ik kan er niet meer. Nou, Droomsmurf, je bent niet erg ver gekomen met al je reizen. Ga je binnenkort weer op Smurf? Oh nee, grote Smurf, ik heb nou wel spanning genoeg gehad. Hooray! Tenminste, voorlopig.